In deze video leg ik je uit hoe je een pagina kunt vullen met content. Ik heb hier een pagina voor me met de titel Resultaten supportafdeling en zoals je kunt zien is er behalve de titel nog niks ingevuld. Deze pagina ga ik dus verder vullen met content. Ik ga in deze video niet alle componenten toelichten die je op deze pagina kunt toevoegen. Dat zijn er nog wel aardig wat, maar ik ga wel de belangrijkste met je doornemen. Nou, zoals je hier kunt zien onder inhoud staan er al 3 knoppen met componenten die je kunt toevoegen. Alinea met titel, afbeelding en tabel. Dit zijn in het reporting pakket de meest gebruikte componenten. Als je klikt op het pijltje achter meer componenten, dan zie je de overige componenten die je ook op deze pagina kunt gebruiken. Ik begin met het component Alinea met titel. Als ik klik op deze knop, dan wordt het component toegevoegd. En Alinea met titel is in principe gewoon een tekstblok. Ik vul hier een titel in en ik vul hier wat tekst in. Je ziet hier nu ook een werkbalk verschijnen en daarmee kun je de tekst verder opmaken. Je kunt bijvoorbeeld tekst vetgedrukt maken, doorhalen. Je kunt een opsomming toevoegen of een link toevoegen. Verder kun je er nog voor kiezen om voor de alinea een icoon te plaatsen. Je kunt de alinea nog een achtergrondkleur geven en je kunt het gedrag nog instellen. Nou, in dit geval kies ik gewoon voor standaard gedrag en geen opmaak. Ik sla deze alinea op. En als ik nu wil zien hoe het eruit ziet, klik ik op Kijk voorbeeld. Ik krijg dan de voorbeeldweergave te zien. En hier zie je mijn tekstblok, die ik net heb toegevoegd. Nou, ik heb nu dus een tekst, maar alleen de tekst is een beetje saai, dus ik wil er ook een afbeelding bij hebben. Daarvoor voeg ik eerst het component afbeelding toe. En in dit component kan ik een bestand kiezen. Daarvoor klik ik op deze knop Kies bestand. En ik ga nu naar de mediamap. In de mediamap staan alle bestanden die je hebt geüpload en die je gebruikt op de website. Dus in dit geval Excel bestanden omdat ik een jaarverslag aan het maken ben en afbeeldingen die ik heb gebruikt. Je kan een afbeelding kiezen die je al hebt geüpload of je kan een nieuw bestand uploaden en daarvoor klik je op de groene knop Selecteer bestanden en dan kun je vervolgens een bestand selecteren die op je harde schijf staat. In dit geval kies ik voor een afbeelding die al in mijn mediamap staat. Nou, je kunt eventueel een bijschrift toevoegen als je dat wilt. Nou, vervolgens kun je het gedrag kiezen. Die staat standaard op geen. Maar je kunt er ook voor kiezen om de afbeelding te vergroten als erop geklikt wordt. Of om er een link achter te zetten. Vervolgens kun je ook nog de breedte van de afbeelding instellen. Die staat standaard op 100% van de inhoud. Wat betekent dat hij net zo breed is als het tekstblok die erboven staat. Maar je kan hem ook smaller of wat breder maken. Ik laat hem in dit geval op 100% van de inhoud staan. Ik sla de pagina op. Dan bekijk ik weer opnieuw het voorbeeld. En dan zie je dat onder mijn tekst nu een afbeelding staat. Het derde component wat je hier ziet staan is tabel. Met dit component kun je een tabel toevoegen waaraan een Excel-bestand gekoppeld is. In deze video ga ik je niet uitleggen hoe dit werkt, maar we hebben hier wel een aparte video over gemaakt waar dit uitgebreid wordt toegelicht. Wat ik je nog wel wil laten zien is het component alinea met titel en afbeelding. Wat we net hebben gedaan is een alinea toevoegen en een afbeelding toevoegen. En die kwamen netjes onder elkaar te staan. Maar het komt ook vaak genoeg voor dat je een alinea en een afbeelding naast elkaar wilt hebben. Nou, daar gebruik je dit component voor. Ik zal hier weer een titel en een tekst toevoegen. En ook weer een afbeelding kiezen. Doe even dezelfde zodat je het verschil kunt zien. Je kunt hier de uitleiding kiezen, links of rechts. Nou, in dit geval wil ik de afbeelding graag aan de rechterkant hebben. En je kan gedrag van tekst en afbeelding bepalen. Nou, er zijn 3 opties en ik laat je even zien wat deze 3 opties doen. Allereerst kies ik voor tekst en afbeelding in 2 kolommen. Ik sla de pagina even op en dan een voorbeeld bekijken. Nou, hier zie je de tekst en de afbeelding naast elkaar staan. Zoals je ziet is de tekst wat langer dan dat de afbeelding hoog is, waardoor er dus best wel veel witruimte onder de afbeelding komt te staan. Nou, dit kun je al een beetje oplossen door de tweede optie te kiezen. Tekst loopt om afbeelding heen. Even verversen. Kijk, dan zie je al dat de tekst onder de afbeelding doorloopt. En de laatste optie zorgt ervoor dat de tekst en afbeelding even hoog zijn. Ga ik ook even verversen. Kijk,
Hier zie je dat de afbeelding net zo hoog is als het tekstblok. Wat dan wel een gevolg is, is dat een deel van de afbeelding wordt afgesneden, zoals je ziet. Nou, op deze manier kun je dus een tekst en een afbeelding naast elkaar zetten. Zo zijn er nog veel meer componenten die je kunt toevoegen aan de website. Voor een aantal van die componenten hebben we nog een aparte video, zoals bijvoorbeeld voor het toevoegen van een tabel, voor het toevoegen van een diagram, het toevoegen van een Word-document en de afbeelding met markers. En voor de rest kun je zelf natuurlijk ook gewoon lekker experimenteren. Als je bijvoorbeeld denkt, wat doet een quote-component eigenlijk? Voeg hem toe, vul wat in. Bekijk voorbeeldweergave. En bepaal dan of je dit inderdaad op de pagina wilt hebben of niet. Als je het wel wilt hebben, kun je het lekker laten staan. Wil je het niet hebben, dan verwijder je hem gewoon weer door op dit kruisje verwijderen te klikken. Nou, tot slot is het nog goed om te weten dat als je de componenten eenmaal hebt toegevoegd, dat je de volgorde van de componenten nog kunt wijzigen. En dat kan op 2 manieren. Als je met de muis bovenin een component gaat staan, bijvoorbeeld in deze, dan zie je hier aan de rechterkant 4 pijltjes. Daarmee kun je een component helemaal naar boven verplaatsen of 1 niveau naar boven verplaatsen, naar beneden of helemaal naar beneden. Nou, ik zal deze even helemaal naar boven verplaatsen. En nu zie je dat dit component helemaal bovenaan staat. Als ik dan een voorbeeldweergave bekijk, zie je ook dat mijn tekst en afbeelding nu bovenaan staan. De tweede manier waarop je de componenten kunt verplaatsen is verslepen. Als je bovenin een component klikt en de muis vasthoudt, dan kun je het component naar boven of naar beneden verplaatsen. Na het verplaatsen van de componenten sla je eerst de pagina op. En nu zie je dat de tekst die eerst bovenaan de pagina stond, nu helemaal onderaan staat. Nou, ik heb je in deze video laten zien hoe je een pagina kunt vullen met content. Heb je na het zien van deze video nog vragen hierover? Neem dan contact op met onze supportafdeling.